altijd noemde, is ook mijn inspirator geweest. Zelfs een tijdje mentor bij de Vier van Den Haag. En zonder hem naar de kroon te willen steken, kan ik toch wel zeggen dat ik erin geslaagd ben wat gedichtjes te maken die hij ook leuk vond. En die ga ik nu, althans een drietal daarvan, korte gedichtjes gaan voordragen, miniatuurtjes. De val van de muur. Op 9 november 1989, 's avonds om 9 uur, werd een vreugdesprong mij te machtig en viel ik van de muur. Verklaring. De beide wereldoorlogen zijn nauwgezet in de geschiedenis van de mensheid bijgezet als grote internationale rampen. En dat alleen omdat die Duitsers altijd zo met hun concentratiekampen. Derde uitspraak. Toen ik ging zitten, sloeg ik mijn linkerbeen over de rechter. Hetgeen bij de bepaling van de strafmaat niet in mijn voordeel bleek. Ik heb één handicap, ik kan niet lezen met bril. Zo opent hij stevast zijn act met een vette knipoog naar zijn beenprothese, nadat hij eerst opzichtig richting het podium was gestrompeld. Als het zou kunnen, acht ik hem ertoe in staat om er zijn huidige staat van zijn mee te relativeren. Een paar jaar geleden zit hij in de auto op de terugweg van een optreden in Camus en komen langs de plek waar hij bij een motorongeluk zijn been was verloren. Hij verzoekt om wat vaart te minderen, niet zozeer uit respect, maar nieuwsgierig om te kijken of dat been er misschien stiekem toch nog ergens lag. Dan zal ik zwemmen in zee, de lomschootslag. En na verloop van tijd zal ik hinkend uit de golven komen. Links, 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 het strand op, terwijl ik schreeuw, haaien, haaien. Hij was al eerder gememoreerd. Volstrekt atypisch, strak in het pak en met de lange manen naar achteren gekampt met de Vier van Den Haag in een Hummer op weg naar Crossing Border. Getooid met zonnebrillen en achter lege blikken schuil gaan, betreedt het gezelschap het plein voor het spuitenjager. Geïnterviewd door de lokale pers laat hij bloednerveus weten het liefst deze onzin over te slaan. Voor een welwillend publiek leest hij licht haperend uit zijn nieuwste bundel kattenvlooien voor en vertrekt dan spoorslags naar de Schilderswijk om met diezelfde katten weg te kruipen in zijn hofjeswoning. Om hem niet uit zijn evenwicht te brengen, sla ik mijn kat ook op dierendag. Alles aan. Hartelijk ontvangen in Denningsvaart in de tuinen van Mini Ruis, vegetarisch eten en een vruchtensapje naar keuze. In de tuinen kon hij elk plantje benoemen en met een geestdrift die hem ontdeed van zijn zwaarmoedige voorkomen. In weerwil van al het natuurschoon hebben we niettemin een aantal keren in de auto gezeten om ons stiekem te laven aan het meegesmokkelde bier. Daar wankelend tussen de hagen hebben wij prettig beneveld voor een opgedoft iets wat studentico's Denningsvaartse publiek onze teksten voorgedragen. Hij zou nooit meer optreden, zo had hij resoluut aangekondigd. Maar na aandringen van een Rijswijkse schoonheid richtte hij alsnog twee blikjes bier vormde evenwel de voorwaarden voor een bescheiden comeback. Smiddags rond 1 uur dronk deze oude rot in het vak zit maar weer eens moed in. Met ruim 1000 optredens achter de rug, nog altijd zo nerveus als een juffershoortje. We waren getuigen van een ongeëvenaard ontroerende, maar bovenal hilarische act. Alle familieleden hadden iets ingestudeerd. Mijn neefje zong iets van Take That en oma deed een spagaat. Ze deed het perfect en ze deed het langdurig. Toen de dokter arriveerde, was de rigor mortis al ingetreden. Overstaan.